van de auto en de klakson. Die kennen ze heel goed. En dan komen ze echt door een kilometer en dan komen ze er wel op af. Ik chauffeur niet rond en dat jet dan misschien een beetje egoïstisch, maar het is vakmanschap, is het dan. Ik let erop welk schip zich net normaal gedraagt. En dan ga ik erop af. En dat doe je elke dag? Dat doe ik elke dag, ja. Zo, morgens ook een ronde en jongens werd hetzelfde. Binnen alle lammen er haast? Ja, 98% is het lammen. Hoeveel moeten er nou nog? Heb je er zicht op? Nee, dat 10, 15 en dan houdt het op. Het is echt recht op lijst. Ja, want hoeveel schip heb je hier rondrennen? Nou, dat varieert wel eens een beetje, maar momenteel, ik denk van 450 zoiets. En hoeveel lammen binnen nou kan dit hier? Maar momenteel, ik denk, 300, 350, die orde. Keppel is voor mij, ja. Ik ben ook niet van Staalbos bij je. De skier ben van mij. Maar de skier begint me wel net hard. Dus dat moet wel net zin wezen. Ja, dat is dat. Dat geeft je om het hart. Ja, als ik denk van dat gaat net goed, dan neem ik het mee. Ik let net omkomen, dat is net de bedoeling. Ze heten me er ook maar, hè? Ja. Bloedwerk. Maar het is wel dankbaar. Want hoe vond jou deze? Nou, die lei echt voor de henne. Hij lei plat. En toen hing ik hem in de auto, onder de verwarming. En de zon erin en de verwarming hem op heeg. En toen tilde de kopje weer op. Maar dat is de aardig iets. Hé, toost. Ja. Hij drinkt meer dan de baas.